Deze opname is voor de 4e zondag van de Advent. De Heer zij met u en met uw geest. We lezen uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Mattheüs. Lof zij u, Christus. De geboorte van Jezus Christus vond plaats op deze wijze. Toen zijn moeder Maria verloofd was met Jozef, bleek zij, voordat zij gingen samenwonen, zwanger van de Heilige Geest. Omdat Jozef haar man rechtschapen was en haar niet in opspraak wilde brengen, dacht hij erover in stilte van haar te scheiden. Terwijl hij dit overwoog, verscheen hem in een droom een engel van de Heer, die tot hem sprak: Jozef, zoon van David, wees niet bevreesd Maria, uw vrouw, tot u te nemen. Het kind in haar schoot is van de Heilige Geest. Zij zal een zoon ter wereld brengen, die gij Jezus moet noemen, want hij zal zijn volk redden uit hun zonde. Dit alles is geschied, opdat vervuld zou worden wat de Heer gesproken heeft door de profeet die zegt: Zie, de maagd zal zwanger worden en een zoon ter wereld brengen. Men zal hem de naam Immanuel geven, dat is in vertaling God met ons. Ontwaakt uit de slaap, deed Jozef zoals de engel van de Heer hem bevolen had en nam zijn vrouw tot zich. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Goede vrienden, weer zo'n mooi evangelie, net voor Kerstmis. Volgend weekend dan vieren we Kerstmis. En het mooie van Jozef is, hij wordt neergezet als een rechtschapen man die niet in opspraak wilde komen, zelf niet en Maria niet. Terwijl Maria toch zeker in die cultuur van dat Joodse rijk, dat geloof in die tijd, zij was niet veilig door zonder man zwanger te zijn. En Jozef die ontfermt zich over haar, maar dat gaat niet zomaar. Er komt als het ware een antwoord van hogere hand, komt naar Jozef toe om hem dus voor te bereiden in het maken van de keuze waar hij voor staat. En dat, goede vrienden, dat is ook wel zoiets waar we allemaal naar verlangen in ons leven, dat als je ergens mee zit, dat er dan ook antwoorden naar ons toe komen. En dat vind ik in die kerk, in dat rustig daar naartoe gaan, naar zo'n mis, daar vind je de rust om inderdaad ook God naar je toe te laten komen. En ik heb een vermoeden dat heel veel mensen die ervaring hebben in de kerk, in het verleden, maar ook tegenwoordig, dat je door die rust, dat God als het ware ook naar je toe kan komen. Verscheen hem in een droom een engel van de Heer. Ik denk niet dat we ons dat beeld van een engel moeten voorstellen zoals wij dat kunnen zien in de schilderijen die we wel eens, of de plaatjes die we van engelen zien. Wat een engel eigenlijk precies is, we weten niet hoe die uitziet. Maar belangrijk is dat God dus zoveel van Maria en van Jozef houdt, dat hij dus wel te hulp komt. En daarom nu we Kerstmis gaan vieren, die geboorte van Jezus, wat betekent dat voor onszelf? Ik denk, goede vrienden, dat we weer een jaar krijgen, een jaar waarop we ons weer mogen verdiepen in dat mysterie, in dat geheim van die geboorte van Jezus. En dan niet zozeer wat dat allemaal te betekenen heeft, zoals ze dat ons in de boekjes aanreiken, maar vooral, wat heeft dat voor mij te betekenen, voor u te betekenen, die Jezus te leren kennen in je leven. En als dat dan leidt tot feiten dat je geholpen wordt in de keuzes en de problemen die je in het leven tegenkomt, dat je de juiste vraag bij God weet neer te leggen, dat Hij dan je ook helpt daar het antwoord in te zoeken
Ik denk dat dan Jezus inderdaad ook geboren is in ons eigen hart. En dan laat je hem ook niet meer los. Amen.